Ja. Het mag niet in zicht van de presentatie, dat was het probleem. Dan mogen we dan neerzetten, maar dan mogen hun Ingrid en dingen het zelf niet zien. Nee, okay. Maar we kunnen wel richting die kant. Wat meen je? Ja, dat wij het zelf. Dat wij zelf, dat is wel leuk. Heb je een presentatie voor goed? Even kijken wat we... Is net op het inzetten met die gesproken. 480 mensen vandaag. Oh, Belinda. Als je ziet hier, die is het net zien. Hè? Die is net zien. Niet zien. Maar toch niet ja. Kijk, zo doen dat we ons niet bij. We niet kunnen zien. Het is echt. Maar volgens mij voor kinderen. Ik zei, zit er juist niks. Dank je. Cijfers zetten. Ja, nieuwe cijfers zetten. Ja, laag niveau, maar toch niveau.